We zitten hier in het Bostheater van Ommen, waar zometeen Jeroen Kant zal gaan optreden. We gaan luisteren naar zijn liedjes, af en toe een beetje melancholisch, dan weer vrolijk. Heel bijzonder. Luister je met ons mee? Taking a right way, thinking left, none of your thoughts that I can intercept. What you find logical doesn't make sense to me. Things that play in your head and you won't let me see. The conversation is the mirror of my mind, while all your words leave me puzzling and blind. First you reach for my hand, then slap me in the face. Now I'm done following your never-ending trace. Taking all your time with what you wanna say, while I'm lost here in the dark. To you I'm just a play, a stick you throw around, a ball you kick away. Tell me what you want from me, please tell me where I am, 'cause I don't know. You step forwards, then you hold back. When I think you surrender, you choose to attack. Conflicting signals you're sending on and off. I've had too much of it, I've had enough. Taking all your time with what you wanna say, while I'm lost here in the dark. To you I'm just a play, a stick you throw around, a ball you kick away. Tell me what you want from me, please tell me where I am, 'cause I don't know. Taking a right way, thinking left, none of your thoughts that I can intercept. What you find logical doesn't make sense to me. Things that play in your head and you won't let me see. Now, taking all your time with what you wanna say, while I'm lost here in the dark. To you I'm just a play, a stick you throw around, a ball you kick away. Tell me what you want from me, please tell me where I am. Settle down, live a simple life in the quiet town. Steady as she goes, now steady as she goes, steady as she goes. So steady as she goes.
said yes, she goes. Here we go again, you found yourself a friend that knows you well. But no matter what you do, it always feels as though you tripped and fell. Steady as she goes. When you have completed what you thought you had to do, and your blood's depleted to the point of stable glue, then you get along. Well, then you get along. Steady as she goes, not steady as she goes. Steady as she goes. Steady as she goes, are you steady now? Steady as she goes, are you steady now? Steady as she goes, steady as she goes. Thank you. Naast mij staat Corrie Doeleman. Corrie, goedenavond. Goedenavond. Wat is jouw functie hier bij het Borstheater? Ik ben voorzitter sinds een jaar of vijf. En we zijn een stichting, dus ik doe het niet alleen. We zijn met drie personen in het bestuur. En daaromheen hebben we een achttal vrijwilligers. En met elkaar proberen we elk jaar een mooi programma neer te zetten hier in het Openluchttheater. Ja. Wat overigens het grootste openluchttheater van Nederland is. Ja, dat wilde ik je net vragen. Kun je iets meer vertellen over dit bijzondere theater? Ja, het is in de jaren 50 gebouwd. En zoals je ziet is het een amfitheater. Er kunnen 3000 mensen in. En in de beginjaren zijn hier ook allerlei voorstellingen geweest. Vooral ook muziek. En sinds een jaar of vier draaien we nu weer programma's hebben we ieder seizoen een mooi theaterprogramma. En we proberen zoveel mogelijk verschillende disciplines te laten komen. Okay. En vertel me eens iets over de verbouwing. Want er is toch het een en ander gebeurd. Ja, in de tijd dat Arend ten Oever begonnen is met het oprichten van het Borstheater, een nieuw leven inblazen. Toen lag het heel vervallen erbij. En toen is Arend naar de gemeente geweest om te kijken of er ook subsidie los kon komen om toch een renovatie te plegen. En dat heeft heel lang geduurd, omdat er verschillende partners ook bij betrokken zijn. En de provincie en de gemeente hebben uiteindelijk subsidie beschikbaar gesteld om het te renoveren. En daar zijn we ontzettend blij mee. Wat is er gerenoveerd? Het podium is helemaal opnieuw gedraineerd. De zitplaatsen zijn allemaal opnieuw rechtgezet. Al die schotten die stonden allemaal scheef. Er zijn allemaal graszoden neergelegd. De traptreden zijn netjes hersteld. Want het was echt voor oudere mensen bijna niet mogelijk om naar boven of naar beneden te gaan. We hebben mooie trapleuningen. En als het straks al donkerder is, dan krijg je een hele sfeerrijke situatie. Omdat onder de trapleuningen allemaal ledlicht is aangebracht. De wegen naar het Borstheater toe, die zijn allemaal verhard. Dus nu is het ook voor rolstoelen toegankelijk om hier in het Borstheater te komen. Ik geloof dat Jeroen Kant staat te popelen om te beginnen. We gaan naar hem luisteren. Dankjewel. Dank je, graag gedaan. Hallo Jeroen. Hallo. Heb je nog even tijd? Ja hoor. Mooi. Jeroen, vertel me eens even, wat is het genre van jouw muziek? Nederlandstalige luisterliedjes. Nou heb ik natuurlijk een beetje voorwerk gedaan en hier en daar geluisterd wat ik kon vinden op YouTube. Het viel me op dat het ook best wel af en toe een beetje melancholisch is. Klopt dat? Ja. Hoe kan dat? Een jongen van 32. Ja, heel veel muggen. dit genre zingen. Waar komt dat vandaan? Ik vind dat mooie muziek, dus daar komt het vandaan. Ja. Wat is er gebeurd? Hoezo? Dat je zulke muziek bent gaan schrijven. Ja, ik speelde eerst gitaar en toen ben ik steeds meer blues gaan luisteren en gaan ontdekken dat al de oude bluesmannen ook zelf zongen. En toen ben ik ook gaan zingen
en liedjes gaan schrijven en uiteindelijk dit gaan doen in het Nederlands. Omdat je dan toch dichter bij jezelf zit. Dan, Maar Jeroen, als ik goed luister, dan heb je toch wel het een en ander meegemaakt. Anders kun je zulke nummers niet schrijven. Maar je kan ook natuurlijk jezelf verplaatsen en te schrijven. Hè? Dat is niet allemaal waar. De grote vriendelijke reus van Roald Dahl is ook niet echt waar. Goed, we gaan naar je luisteren. Reuze bedankt en heel veel succes. Dankjewel. Okay, ik zie veel kinderen. Ik heb een hekel aan kinderen. Niet alle kinderen, wel de meeste kinderen. Daar schrijf ik liedjes over zoals Spuuglelijke Baby. Die komt later. Ik schrijf er ook liedjes over zoals Lisa. Zijn daar ook muggen? Ik heb het idee dat ze allemaal hier zijn. Lisa heeft haar vader nooit gekend. Want toen haar moeder vertelde dat ze zwanger was van hem, werd hij wit tot aan zijn oren. Hij had nog nooit zo hard gerend. Haar moeder was de engel die ze was, besloot haar kindje toch te houden. Ze wist heel zeker dat ze van haar kind zou houden. Het was meer een zegen dan een last. En dus op een dag vol regen in april werd Lisa geboren. Maar wat het toeval nu net wil, ze had precies haar vaders ogen en moeders hart stond even stil. Dat ze haar vader nooit gezien had en waar die heen gegaan was dan. En of die ooit nog terug zou komen en waarom duurde dat zo lang. Dus moeder zette Lisa op haar schoot. Ze keek haar in de ogen, zei al ben je niet zo groot. De waarheid mag je weten, je vader die is dood. Hij is gaan varen op de grote oceaan. Er was een hele zware storm en zijn schip is toen vergaan. Je zal je vader nooit meer zien, schat. Je zal je vader nooit meer zien, schat. Je zal je vader nooit meer zien, schat. Zo is het gegaan. Gevonden was, wist haar moeder niks te zeggen en dat vond Lisa nogal kras, dus ze besloot hem te gaan zoeken, maar na haar zwemles pas. Zo gezegd was, dit keer zo gedaan, met een broekzak vol met kwartjes kwam ze in Scheveningen aan, daar is ze bij de verrekijkers op de pier gaan staan. Tot op vandaag de dag kijkt Lisa over zee. Want waar haar vader is gebleven, daarvan heeft ze geen idee. Dus ga je ooit naar Scheveningen? Ga je ooit naar Scheveningen? Ga je ooit naar Scheveningen? Neem wat kwartjes mee. Dank u wel. Zoals eerder gezegd woon ik dus in Heesbeen en ik woon daar antikraak in een oud houten huisje wat in 1920 gebouwd is, naar het schijnt in één nacht tijd. Ik woon daar met mijn kat Muchacho en Muchacho is de zevende kat sinds ik daar woon. De eerste zes gingen er in anderhalf jaar doorheen. Het begon allemaal met Spoetie. Spoetie schijnt witje te betekenen in het Maleis volgens mijn vader, dus ik denk dat het niet klopt. Maar goed, toch heette die Spoetie. Spoetie was spierwit, had een blauw oog, een groen oog, was doof en had AIDS, katten AIDS. VIP heet dat. Very infected pussy. Dat is niet waar.
Hij had het wel. Hij ging dood. Toen een rode kater, Jan de Mulder, vernoemd naar het oud-Hollands liedje Jan de Mulder met zijn leren kulder, met zijn leren broekje aan. Jan de Mulder werd doodgereden bovenaan de dijk en ligt nu op de Joodse begraafplaats naast mijn huis. Toen weer naar het asiel, iets ongemakkelijker dan de twee keer daarvoor. Weer een rode kater, een hele dikke, vandaar de naam Obesitas. Obesitas kwam op een dag niet meer thuis. Ik denk een hartaanval bij de metrijf of zo. Toen, een kleine zwarte poes, paspoes, kwam op een dag ook niet meer thuis. En wie op een dag ook niet meer thuis kwam, was Simba, samen met een ex-vriendin. Ik vernam dat ze later dement werd, alles onderpiste en vredig is ingeslapen. Simba, niet mijn ex-vriendin. Die woont nu boven op een berg in Nepal. Oh ja, toen had ik Chicago, was grijs met wit en was een beetje gek, want die sabbelde overal aan de hele dag. En dat kwam wel goed uit, want ik had geen vriendinnetje meer. Maar goed, op een dag kwam ik thuis, maar geen kat. Dus nu heb ik Muchacho, dus deze is voor Muchacho. De ruiten zijn gebarsten, je zit constant op de tocht. Het plafond komt naar beneden en het behang bol van al het vocht. Geen raampje kan er open en geen deur op slot. De gang staat onder water, want de stortbak, die is kapot. Het dak is lek en de trap die kraakt. Kozijnen rot en asbest in de muur. Muizen in de keuken en ratten in de schuur. De dakgoot die hangt scheef, wormen in het hout. En na 3 minuten douchen wordt het water al stervenskoud. Want het gas is afgesloten en de boiler is stuk. Hij hangt te drippen en te druppen, oh, van de overdruk. Ja, het dak is lek en de trap die kraakt. Kozijnen rot en asbest in de muur. Muizen in de keuken. Grote dikke ratten.